Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie heeft in samenwerking met de Curaçaose militie, de VKC en de Koninklijke Marine gisteren preventieve controles uitgevoerd in de wijken Buena Vista en Cura Piedra. Daarbij werd gezocht naar wapens en drugs. In totaal werden enkele kleine hoeveelheden drugs aangetroffen. Verder werden 29 boetes uitgedeeld omdat automobilisten niet de juiste papieren bij zich hadden. Een derdejaars student van de Universiteit van Curaçao is gisteren opgepakt in de gevangenis. Hij had drugs in zijn bezit. De jongeman loopt stage in de SDKK en werd gepakt toen hij 's ochtends bij de gevangenis naar binnen ging. Gevangenisdirecteur Ernie Florent bevestigt de arrestatie en stelt dat er al lange tijd veel stagiaires van de universiteit in de gevangenis komen, maar dat er nog nooit één is opgepakt met drugs. De onvrede binnen het Curaçaose politiekorps lijkt alleen maar toe te nemen. Dat hebben agenten gisteren bevestigd tegenover de Extra. De onvrede uitzicht tegenover minister Quincy Girigori en korpschef Mauricio Sambo. Deze week is bekend geworden dat Girigori niet toestaat dat er interne controle is over 2 incidenten waarbij Sambo bij betrokken is. Volgens de agenten moet er snel duidelijkheid komen binnen het korps en mag niemand boven de wet worden gesteld. Commandant van de brandweer Elvin Regina zegt dat nog niet alle maatregelen zijn doorgevoerd voor wat betreft de brandpreventie in het nieuwe ziekenhuis. Maar het gaat wel de goede kant op, zegt Regina vandaag in de Extra. Volgens hem heeft de brandweer in de afgelopen periode al veel controles in het Curaçao Medical Center doorgevoerd en hij is niet ontevreden over de voortgang. Hij noemt de brandpreventie in het nieuwe ziekenhuis trouwens vele malen beter dan de situatie in het CEOS. De marine heeft bij een actie ten westen van Aruba 330 kilo cocaïne onderschept. Het drugstransport werd ontdekt door een patrouillevliegtuig van de kustwacht in het Caribisch gebied. Daarna ging het marineschip Zijne Majesteit Groningen erop af. De actie werd samen met de Amerikanen uitgevoerd. De verdachten worden in de Verenigde Staten vervolgd. De drugs werden al bijna 2 weken geleden onderschept, maar het ministerie van Defensie bracht het pas gisteren naar buiten. De Europese Commissie heeft 18,5 miljoen euro van Nederland te goed aan achterstallige douanerechten uit Curaçao en Aruba. Dat heeft het Europees van Justitie geoordeeld. Volgens de Europese Commissie werd in de periode van 1997 tot 2000 melk, poeder en rijst uit Curaçao naar Nederland uitgevoerd met verkeerde documenten. Daardoor werden er geen douanerechten geïnd. Dat gebeurde in 2002 en 2003 ook met gluten en rijstproducten uit Aruba. Een mooie overwinning van het softbalteam van Curaçao gisteren tijdens de Zuid-Amerikaanse softbalkampioenschappen die in Ecuador worden gehouden. Curaçao stond in de laatste inning met 3-1 achter tegen Colombia, maar dankzij een mooie slag van Shanice Emerenciana won Curaçao uiteindelijk met 4-3. Dankzij haar slag konden de 3 bezette honken daadwerkelijk naar binnen komen. En daarmee staat Curaçao in de finale, die wordt vanavond gespeeld tegen de winnaar van Brazilië tegen Colombia. Maar in ieder geval doet Curaçao het al heel erg goed. Dus de winst, daar wordt vanavond om gespeeld, maar we zijn in ieder geval tweede. Curaçao is in ieder geval tweede tijdens de Zuid-Amerikaanse kampioenschappen softbal. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.